Wat gebeurde er vandaag in het Rooise Huus? Je ziet het in het Rooise Huus Journaal. Hallo en welkom bij het tweede Rooise Huus Journaal. Vandaag, woensdag 14 december, zijn de DJ's ingesloten in het Rooise Huus hier achter mij. Ze zijn ingesloten door niemand minder dan Tineke Schouten. Hier zijn vanmiddag beelden van gemaakt, maar die zien jullie later in het journaal terug. Laten we het eerst eens hebben over de stille kracht achter het Rooise Huus. Diana van der Heijden. Zij is al 3 jaar die stille kracht achter dit Rooise Huus. Ze is al maanden bezig met de voorbereiding. Wij zochten haar op tijdens het flyeren hier in het dorp. Het Rooise Huus Journaal. De voorbereidingen. We zijn al begonnen ongeveer in februari. Toen zijn we eigenlijk al begonnen om de DJ's zeg maar, te gaan selecteren die in het huis komen. Nadat we dat gedaan hebben, zijn we eigenlijk begonnen met een comité. Dus dat waren de 4 DJ's, iemand van techniek, iemand van ICT en iemand van communicatie, zeg maar. Verder hebben we de werkgroep van Braille Without Borders. Die bestaat uit 3 personen, die zaten ook in dat comité. En zo zijn we eigenlijk begonnen met de voorbereidingen van het Rooise Huus. En waarom eigenlijk een Rooise Huus hier in Venray? Ja, dat is eigenlijk een hele leuke vraag. Het waarom, ik denk dat we dat toch moeten zeggen. Toen wij zeg maar 2 jaar geleden zeg maar, begonnen, kwam eigenlijk het initiatief van iemand hier uit Venray, een ondernemer. Die had gewoon dat idee. Die is naar ons toegestapt, naar de omroep, om zeg maar, wij dat konden organiseren samen met hun. En zo is het eigenlijk ontstaan. Het eerste jaar hebben we het inderdaad samen gedaan met ondernemers. En vorig jaar hebben we eigenlijk de keuze gemaakt om het eigenlijk onder de naam van Omroep Venray te gaan organiseren. En dat bevalt eigenlijk heel erg leuk. Het is gewoon zo ontzettend leuk om te doen. De reacties zijn zo verwarmend. Dus het is gewoon een project dat is gewoon alleen maar leuk. En daarom dit jaar weer het Rooise Huus in Venray. Zijn er dit jaar dingen anders dan vorig jaar? Nou, niet anders. Op 1 ding is anders. Ja, we hebben 1 andere DJ. Dat is Mark de Wit dit jaar. Die gaat voor het eerst het huis in. En wat verder anders is, eigenlijk de opzet blijft hetzelfde. Het is 100 uur draaien voor het goede doel dit jaar, dus voor Braille Without Borders. Dat is eigenlijk de hoofdzaak. We hebben natuurlijk ook weer artiesten uitgenodigd. We hebben tegenwoordig, wat we dit jaar wel hebben, wat ik natuurlijk wel heel leuk vind, is natuurlijk webtv. Dat vind ik echt een aanvulling. En verder eigenlijk de opzet van het Rooise Huus is eigenlijk hetzelfde. Het Rooise Huus Journaal. Of de opzet van het Rooise Huus inderdaad hetzelfde is zoals voorgaande jaren, zoals Diana zei, daar zullen we zondag pas achter komen. Hier achter mij zie je het Rooise Huus. De units daarvan zijn speciaal mogelijk gemaakt door Bouwmeij Jansen. Deze units zijn eerst even gebruikt als kantoorruimte door Henk en zijn mannen. En om het Rooise Huus erin te maken, moest er natuurlijk leeggemaakt worden. Hé Henk? Het Rooise Huus Journaal. Ja, het moet leeg. 2 redenen. We gaan weer terug naar ons kantoor. We hebben hier een paar maanden gezeten voor tijdelijke opvang. En de andere reden is dat het dinsdag naar het Henseniusplein toe gaat. Zijn er veranderingen ten opzichte van het vorig jaar? Ja, we hebben hier een portaaltje gemaakt. De opstelling werd iets anders. Wat we vorig jaar als slaapruimte hadden, werd nou de ontvangstruimte. En een andere unit komt er dan als slaapruimte. Daardoor hebben we hier het portaaltje moeten maken dat de ontvangstruimte aan die kant komt. Anders zag iedereen wie er binnenkwam en dat zal niet de bedoeling zijn. En een bureau moeten we er even in maken. Voor de rest, dit gedeelte is eigenlijk hetzelfde. Maar je bent je kantoor wel kwijt? Ja, ik wil juist zeggen gelukkig wel, maar ik ga er niet op achteruit, dus dat is niet zo'n probleem. Zou je missen? Nee, ik ga het niet echt missen. Het was een goed alternatief, dat wel. Maar ik ga het niet missen, want het nieuwe kantoor ziet er ook perfect uit. Het Rooise Huus Journaal. Het was nog een heel gesjouw, als dat karretje het maar houdt. Dat het Rooise Huus bezig is, moeten we natuurlijk aan iedereen laten weten. Dat doen we onder andere door posters, flyers, radiospotjes, maar ook door de borden die aan de invalswegen naar Venray staan. Maar waar staan die borden eigenlijk allemaal? Het Rooise Huus Journaal. Als je vanuit de Vredepeel richting Venray rijdt, kom je hier een bord tegen.
en kom je vanuit Maashees, dan kom je hier een bord tegen. Nee, dit is natuurlijk een bushalte. Als je vanuit Oostrum komt, staat hij hier. En nummer 4, vanuit Leunen, vinden we hier. Nou Mario, nou heb ik het koud. Snel naar binnen. Het Rooise Huus Journaal. Vandaag zijn de DJ's hier in de studio lekker muziek aan het draaien. Maar gisteren werd er nog tot in de late uurtjes hard gewerkt. Nadat de units er stonden, konden de medewerkers aan de slag om alle apparatuur aan te sluiten. En natuurlijk gingen wij een kijkje nemen. Het Rooise Huus Journaal. Hoe is het vandaag gegaan? We zijn om 7:30 was de eerste vrachtwagen hier met de eerste unit. Daarna ging het eigenlijk vrij soepel. Een aantal fikse regenbuien gehad. Maar het loopt voorspoedig. Het werkt nu al. Het is nu 7:30, 8 uur. Ja, komt die koers. En het werkt al allemaal op de kleine details na. We gaan nu het aankleden. Dus ja, het gaat goed. Dus jullie zijn nu al dik 12 uur ermee bezig. Het lukt jullie in 1 dag om dit neer te zetten. Hoe kan het dat dat lukt? Nou, in het vorige journaal heb je al een beetje gezien bij Omroep Venray dat er van alles stond. We zijn al meer dan 1,5, 2 maanden bezig om alles te solderen, te repareren, te maken. En inderdaad, we doen het in 1 dag. Dat houdt wel in dat je van tevoren veel moet testen. Afgelopen zondag hebben we echt vanaf 's morgens tot 's avonds laat alles getest. Zelfs het internet gebeuren, webcams, alles moest getest worden. En afgebroken en vanmorgen om 10 uur was onze vrachtwagen daar en hebben we alles ingeladen en gewacht tot we hierin konden. En toen zijn wij begonnen. En dat doen we inderdaad in 1 dag. Zo, dit ook mijn bed voor de komende dagen. Het Rooise Huus Journaal. Vanmiddag was de start van het Rooise Huus. Voor iedereen die er niet bij was, hebben we wat beelden op een rijtje gezet. Voor de DJ's begon het vanochtend om 11 uur bij de studio van Omroep Venray. Het Rooise Huus Journaal. We gaan ervoor, jongens. Gaat het beginnen nu? Hoi. Hoi. Ja, om 12 uur gaan we echt beginnen. Ik had heel veel gezocht. Dan doe ik de stap opzij. Hallo allemaal. Goedemorgen. Ja. Oh, dankjewel. Dat is goed, dan kan er geen kwaad. Ja. Jij hebt de sleutel, hè? Ja, ik heb de sleutel. Zo. Nou, heren, succes. Nou, hij is... Nou, dan gaan we eruit. Mannen, jij moet even zeker weten dat ze naar binnen gaan. Ja. 1, 2, 3, 4. Voor de rest nog belangstellende. Oeh, ik krijg het druk hier binnen. De deur gaat dicht. Ik krijg het druk. Doei. Doei. Al eerder met... Nee, ik heb nog nooit mensen opgesloten. Nee. Vandaag wel voor het Rooise Huus. 4 DJ's opgesloten. Voor het goede doel Braille Without Borders. Je speelt veel typetjes. Alles in blinde uitgebeeld? Nee, heb ik nog niet gedaan. Nee, wie weet.
Nee, maar ik zat net te denken, dat zou misschien best iets kunnen zijn. Maar dan zou ik echt met een aantal blinden moeten spreken en zeggen... Dan moet je van hun de humor horen, zeg maar, hoe ze dat oplossen. En ja. 30 jaar in het vak, vandaag in Venray. Vandaag in Venray, hartstikke leuk. 2 dagen in Venray, verleden jaar ook al, pas geleden nog 2 dagen in Venray. Dus het zijn er al 4 eigenlijk in tijd van een jaar, geloof ik. Dus, maar leuk om te doen. Venray is heerlijk. Bijenkorf, heel gezellig. Net contact gehad met Paul Kronenberg, de grote man in het buitenland. Wat zei die? Hartstikke aardige vent, ja. Dat hij met zoveel liefde en plezier zijn werk doet. Want ik zei, kom je nog even terug, want je vader zit hier. Kom je nog wel eens terug in Nederland? Nou, maar 1 of 2 dagen per jaar, want zijn werk roept. Het zijn zeer toegewijde mensen. En wat zij doen qua werk is natuurlijk geweldig. Dus, en ook hoorde ik net van de vader, de broer die zit in Afrika. Die doet weer andere projecten. Maar wat een mooie kinderen heb je dan. Die zo'n verschil kunnen maken in de wereld. En mensen zo kunnen, ja, nog hun leven kunnen verfraaien. Rooise Huus vandaag gestart. Ga je het een beetje volgen? Ik ga het wel een beetje volgen, hoor. Ik zit de komende dagen in de buurt. Dus Venlo sta ik morgen nog. Ook met mijn show. Dus ja, we houden het een beetje in de gaten. Ja. Het Rooise Huus Journaal. Zo ging het er vanmiddag aan toe. Nu zitten we hier in het Rooise Huus met de nieuweling Mark de Wit. Mark, het kan zijn dat sommige kijkers jou niet herkennen op dit moment. Dus ik heb wat voor jou meegenomen. Oh mijn god. Een oogpotlood. Misschien dat ze je dan wat beter herkennen. Ja, ik zal even kijken of ik hem een keer opdoe, ja. Hoe is het in het huis? Ja, heel leuk. Ik was echt heel zenuwachtig, ook vanmiddag met de opening. Ik had zoiets van, kan ik nog terug? Dat was een beetje toch wel het gevoel wat ik had. Ik vond het doodeng. Ik stond helemaal te trillen op mijn benen. Maar tot ik de eerste plaats startte om 2 uur en tot ik mijn eerste afkondiging gedaan had, toen was het klaar. En nou ben ik er helemaal klaar voor en we gaan het volhouden tot zondag. Kun je er ook van genieten op dit moment? Ja, ontzettend. Ik geniet gewoon al volop. Sinds dat ik zeg maar de eerste 2 uur, die zijn een beetje langs me heen gegaan. Maar gewoon iets had van, ik moet eerst kijken hoe dat gaat. Toen ik eenmaal die 2 uur gehad had, nou ben ik aan het genieten. En ik vind het heel mooi wat er allemaal gebeurt omheen. En wat zijn nou speciale dingen hier in het huis rondom jou? Rondom mij. Nou, ik heb een opstapje achter het DJ-meubel, want ik ben te klein, als kwam niet boven mijn monitor uit. Ze hebben gisteravond tijdens het opbouwen zijn we erachter gekomen, ze hebben gisteravond ook nog even in elkaar getimmerd. Ja, en verder heb ik niet echt specifieke dingen hier. Nee. En waar zitten wij nou eigenlijk op dit moment? Nou, we zitten op mijn bed. Want ja, in de studio ook zijn ze nu druk aan het optreden, dus ja, daar kunnen we moeilijk opnames maken. En ja, dus gaan we de slaapkamer even opname maken. Dus echt middenin, wat dat eigenlijk niemand ook ziet, zeg maar. Want ja, de webcams die ziet iedereen natuurlijk, maar ja, de bedden die ziet niemand. En wat is nou hier in het huis jouw grootste angst? Nou, dit is een stapelbed. Ik ben bang dat ik vannacht te veel draai en dat ik dan in één keer op de grond leek, zeg maar. Maar ja, we zullen wel zien. Als ik morgen geen radioprogramma's meer maak, dan ben ik van bed afgevallen. Nou, laten we hopen dat dat niet gebeurt. Het Rooise Huus Journaal. Tot zover deze aflevering van het Rooise Huus Journaal. Morgen zijn we er uiteraard weer en we hopen dat jullie dan weer kijken. Ik ga nu een plaatje aanvragen en dat kunnen jullie natuurlijk ook gaan doen.